is al 40 jaar geleden dat ik zelf vakantiewerk deed. Ik ga eens kijken hoe dat vandaag de dag is met jongeren tussen 12 en 18 jaar. Of ze mij tips en adviezen kunnen geven over hoe vakantiewerk nu gaat. Nou ja, hier werk ik van. Ja. Bij de Kassenservice, daar is de kassenservice, met Ja. hutjes. En hier kunnen mensen een kaartje kopen. Ja. Ja. En je doet het al een aantal maanden. Ja. Heb je het idee van daar ga ik mee verder? Ja, want er is nog zoveel te leren. Ja, ja. Heb je een doel voor het vakantiewerk? Ja, ik wil graag gaan sparen voor mijn rijbewijs. Oh, rijbewijs. Dat is wel. Ja, dit is de Boesterwijk. Ja, de Boesterwijk. Nooit in geweest? Niet in geweest, nee. Ik kan vandaag de eerste keer worden. Kijk eens aan, wie weet. Hoe lang zit je al bij Toverland? Nou, ongeveer 3 maanden. 3 maanden. Iets langer dan 3 maanden, ja. Alleen in de vakantie of ook in de weekenden wil je aan werken? Of wat? Ik werk in de weekenden en vakantie. Nou, vakantie natuurlijk wat meer. Ja. Zeg, en hier, de baan heeft de enige verantwoordelijkheid. Hè? Je moet meten of de kinderen niet te groot of te klein zijn. Ja, dat klopt. Heb je geen moeite mee tegen iemand te zeggen je mag niet mee? Soms is het lastig. In sommige gevallen is dat wat lastiger dan in andere gevallen. Zo. Moet je voet hierin zetten? En hier natuurlijk vastpakken en naar je toe zetten. Ja. Er zijn 3 randjes, Ja. dan randjes. Ja. En verder zijn gewoon tekst. Ja. Wel. En dan probeer je met het publiek interactief te zijn? Ja, dus het zijn heel makkelijke bandjes. Dus in principe zitten kinderen altijd vooraan te kijken. Ja. Die doen gewoon mee, lekker Hoe lang duurt meedansen. een show? Deze show duurt 18 minuten. 18 minuten. Ja, dat is hartstikke leuk. Nou ja, dankjewel alvast. Ja. Vanaf kind af aan eigenlijk al dat ik directeur wilde worden in een pretpark. Ja, dat scheelt wel heel veel. En daarom die studie had ik al vaker gezien. Ja. En daardoor ben ik ook hier gaan komen werken om door interesse. Ja. Dat leek me heel erg leuk. Nou, we gaan eens kijken waar je werkt. Ja. Dat, ja. En wat wilt u nou graag? Iets niet meer continu? Ja. Ja, met oranje dop. Ja. Oh, die niet. Ja. Nee hoor. Ik ben maar stagiair. Ja. Kijk, normaal wordt u opgevliegd, hè? Ja, dat moet u wachten op die liedjes. Nee, ik nou gewoon... Dan mag u die van mij meenemen. Dan neem ik die weer mee. Maar u heeft, Tom is wel degene die het allemaal gedaan heeft. Ja, Tom, dankjewel jongen. Ja, dat is, Ik ben er heel blij mee. Nou, dat waren enkele ervaringen van jongeren die hier in Toverland werken. Eigenlijk de hele dag zelf ook plezier hebben in hun werk en leuke dingen met het geld willen gaan doen later in deze provincie Limburg. Heb je zelf ook een mooie vakantiebaan of een hobby of iets anders? Of wil je iets kwijt aan de gouverneur van Limburg? Tips voor Theo, je weet je dit. In Limburg, niet dat gouverneur, maar de rest van Nederland commissaris van de koning. Maar waarom is het? Nou, het heet in Limburg ook commissaris van de koning, dus even de mythe even doorprikken. Maar 99% van de mensen noemt het gouverneur. Ah, gewoon. En dat heeft nog een oude historische achtergrond. Limburg is pas later bij Nederland gekomen als provincie. Daarvoor was het een hertogdom. En er is nog een ander argument dat de gouverneur in Maastricht woonde in het gouvernement. Zo heette dat pand, dat gebouw. Ah, ja. Wat eigenlijk in alle andere steden het provinciehuis heet bij ons gouvernement. En men heeft altijd de naam van de man die daar woont. Ja, dat is altijd een man geweest tot nu toe. De man die daar woont met het pand